dames en heren, wij maken onze boeken open op bladzijde 33. En wel meteen. Dit is zo saai. Dames, dat geldt ook voor jullie. Ja, hè. Wat is hier de bedoeling van? Echt saai. Wil je gewoon lekker dansen? Kom op. Ik heb er al zonne zin in, hè? Joh, ik hoop dat die leuke jongens trouw weer zien. Hallo, ik ben Fleur en ik ben 12 jaar. Ik ben Femke en ik ben 13 jaar. En ik ben Isa en ik ben 12 jaar. En we komen Roetvelden. En Heb je er een beetje zin in? ja!